Ik ga nu een gat boren met diamantboor. En diamantboor zijn echt erg handig zeker voor zulke harde tegels. Dat kun je niet met normale boortjes boren. En je mag het ook niet op klompfunctie boren, want je gaat die tegel gewoon kapot breken. Ik heb daarvoor diamantboren. Ik zal in de link onderaan laten waar je deze kunt bestellen. En ik ga je ook een trucje laten zien hoe je heel makkelijk kunt boren. Want met diamantboren heb je bepaalde hulpstukjes dat je dus niet gaat glijden als je aan het boren bent. Maar ik heb die hulpstukjes niet, maar ik doe het gewoon met de hand. Maar ik ga je dus een trucje laten zien hoe je moet boren. Je moet eerst schuin beginnen en dan steeds rechter gaan ze tot je helemaal goed in de tegel zit en dan kun je gewoon normaal boren. Het is handig, ik zal je even laten zien, let op. Ik moet hier boren. Even kijken, hop. Dan begin ik eerst schuin. Dan zit ik hem heel voorzichtig, eerst schuin, dan zet ik hem heel voorzichtig tegenaan dat hij met raakt. En dan ga ik steeds rechter, steeds rechter. Kijk, en nu heeft hij eigenlijk een kleine gleuf ingezaagd en dan blijft mijn boor gewoon recht. Zo, ik ben nu er doorheen. En het voordeel van, je ziet dat er een beetje rook uitkomt. Het voordeel van deze boor is dat hij vet gekoeld is. Binnenin hebben ze een vetlaagje toegepast. Die is tijdens het boren smelt dat en dan koelt hij gelijk jouw boor. En dat is natuurlijk echt heel erg handig. Bij andere boren moet je dus nat maken. Want dat vind ik niet zo fijn, want je krijgt een kliederboel. Vind ik niet fijn. En nu met deze kun je gewoon lekker doorboren en je hoeft niks nat te maken. Kijk, ik ben nu doorheen en de rest doe ik gewoon met de normale boor. Dan ga ik nu de rest van het gat boren met een normale klopboor. En zo hoef ik dus niet bang te zijn dat ik de tegel breek, want ik ben al door de tegel heen.